Jongen het feit dat nou vanuit de doelgroep zelfs zijn we het van wij zouden er toch heel graag zien willen dat er weer een aantal standplakken realiseerd worden. Had het college van B&W zijn, wij gaan de komende weken naar de gemeente daar, maar een aantal locaties, maar een aantal voorstellen. En Drachtse Compagnie zit als onderzoekslocatie, zit bij de verschillende locaties om een aantal nieuwe standplakken te realiseren. Hoeveel standplakken zouden er komen kennen in Drachtse Compagnie? Dat weet ik net. Ik weet alleen dat de discussie gemeentelijk wordt al 3 jaar viert. En de hele tijd is zijn, dat wordt een aantal van maximaal 20. Er begint het hier 3 locaties in de inspraak gebracht. Er is een soort reactie op kwam en niet alleen maar positieve reacties. En de komende tijd zullen wij met de gemeente hier zullen knopen gehakt worden met hoeveel plakken komen er. En ik denk dat het wordt maximaal 20, wat heel tijd neemt is. Dat terecht is. Ik denk dat het best eens minder worden kennen. En dan moet ik zien op welke locaties komen die standplakken precies. Ja, want alleen nog mijn Drachtse Compagnie bent er net, er is ik nog een andere locatie nodig. Er staan nou ik ben mijn bewoners op de locatie Vrijburg. Is daar een ruimte voor uitbreiding? Er staan op dit moment geen woonwijnbewoners op de locatie Vrijburg. Vrijburg is een van de 3 locaties die eerder dit hier in de inspraak gebracht is. Wat wij nou willen tussen Tietz en de gemeente die Skreun is dat wij willen in Vrijburg ook een nieuwe squallen bouwen. We willen ook dat de woningbouw daar tempo maakt. Er is uit de week een soort reactie op de plande bouw, of de plande plaatsing van een aantal standplakken voor woonwijn. Wij zijn van we kunnen dus indenken dat we het litten bij de woningbouw en bij de squallen. En dat we deze locatie Vrijburg voor standplakken voor woonwijn dat we vervallen litten. Maar daar zal de gemeente die uiteindelijk een uitspraak over doen.